Potverdorie. We zijn hier van het programma Boete Gewoon. Oh. Ja. Dit is echt Boete Gewoon, toch? Jawel. Ja? Ja, hij staat er pas echt net. Net. Ja. Ja. Ongelooflijk, hè? Hoe ze dat kunnen. Zo klein en zo efficiënt dan, hè? Ja, hij is 6 bij 6. 6 bij 6. Ik doe je heel even een microfoontje op. Ik kom even bij je staan. Want dit is wel heel interessant. Mag ik het zo doen? Ja hoor. Doe even de kop op. Ja. Op deze manier. Ja, kijk. Zeg, 6 bij 6. Ja. En wat heb je dan? Een tiny house. Een tiny house. Ja. Met alles erin en erop. Ja, we hebben een woonkamer, een keuken, een slaapkamer en een badkamer. Mhm. En hoezo dit project? Nou, mijn vriend had altijd de wens al om eigenlijk een huis in Zweden en dan lekker zelfvoorzienend. En Ja. dat is dan de Nederlandse versie ervan eigenlijk. Mhm. Dus het echte buitenleven en ja, gewoon leven met de natuur. Dat vinden we wel heel erg fijn. Ja, maar dan 6 bij 6, dat is 36 vierkante meter. Klopt. Ja. Ja. Niet voor iemand met engtevrees. Je zit op elkaars lip. Ja, klopt. Maar ik en mijn vriend zijn ook wel heel erg zelfstandig. Ik sport heel veel, dus ik ben ook best wel veel buiten huis. En mijn vriend die werkt gewoon 5 dagen, soms 6 dagen in de week. Ja. Met een eigen tuinbedrijf. Dus ja, dan is het ook wel dat hij gewoon overdag gewoon heel veel weg is. Ja. Dus, ja, je ziet elkaar wel veel, maar ja, wanneer zie je elkaar en je partner nou echt veel? Je bent altijd blij als je een date night hebt of zo. Dus. Je hebt al wisselende diensten. Ja. Ja. Waar woonde je voorheen? Voorheen woonde ik in Helmond. Ja. En mijn vriend in Meerlo. In een regulier huis? Ja, Appartement? bij mijn ouders nog. Ah, kijk. En hij ook nog bij zijn ouders. Ja. En ontstaat zoiets ook door de situatie, hè, de woningnood? Ja en nee, denk ik ook wel. Mhm. Ik denk niet dat wij echt gelukkig zijn op een flatje. Dat wij daar ook niet... Ja, kijk, deze tuin, zeg maar, dat heb je dan niet. Nee. Maar ja, ook weer wel. Want het is wel het is wel liever dat wij in Eindhoven of dichter bij huis of bij familie dan dat we zo ver weg in Limburg natuurlijk gaan zitten. Zeg, wat heb je hier precies? Dus de tuin is groter dan het huis. Ja, eigenlijk als je dit doortrekt, dus onze vlonder die wordt nog overkapt. Want ja, we zitten er pas net, dus we zijn nog bezig met de verbouwing en alles. Ja. Dan hebben we 50 vierkante meter en dan hebben we nog 50 vierkante meter over. Dus eigenlijk waar je het net gezaaide gras ziet, dat zijn grasmatten. Ja. Dat is onze tuin nog. En de rest is allemaal Gemeenschappelijk? gemeenschappelijk, ja. Ah, dat kun je er ook bij pakken. Ja, Ja. eigenlijk om het niet te omheinen, wat wij ook niet gaan doen, lijkt het eigenlijk of veel de tuin van ons is. Ja, Van precies. de eerste, maar Ja. zo'n gevoel krijg je er wel van. Wat mooi zeg. En heb je dan nog keuze? Westen, zuiden, oosten? Voor je huisje plaats bedoel je? Ja. Ja, in principe heb je dus die bijna 100 vierkante meter. Volgens mij is het 98 vierkante meter. En dan mag je zelf dan bepalen hoe je je huisje inderdaad inzet. We hebben wel een aantal regels. Maar ja, het is wel wie het zelf wil. Die zijn een Sumia die regels. Jawel, ja. Het gaat vooral ook om het uiterlijk natuurlijk van je huisje. Want het moet wel zo natuurlijk mogelijk. En, ja, leuk. Je maakt me wel nieuwsgierig. voor binnen bedoel je? Dan zeg je natuurlijk, ik heb niet opgeruimd. Nee, dat heb ik niet gedaan. Oké, maar we kijken er doorheen. Ja? Okay. Ja, weet je, niet alleen ik, maar ook de kijker is hartstikke nieuwsgierig voor iets. Ja, ik vind het buitengewoon, iets boetegewoons, zeggen ze hier. Ja, ja. En ik reed er vaker langs. Ik denk, de eerstvolgende keer pak ik mijn kans en ga ik naar binnen. Ja, dat snap ik. Ja. Dus bij deze nodig ik mezelf uit. Oké. Ben ik brutaal? Ja, maar dat mag wel. Ja? Dat zijn niet zo moeilijk, dus het scheelt. Dat had ik al ingeschat. Ja. Ja. Let's go. Ja. Ben jij de gids in je eigen huis? Ja, nou. Ja? Oké. Het is maar heel klein, dus het is ook een hele kleine rondleiding. Maar dit is inderdaad de keuken al. En onze, ja, pas op voor het afstapje. Ja. Oh, wacht heel even. Ja, nu zie ik het al. Het is allemaal hartstikke goed gecombineerd. Ja. Gezellige eethoek. Ja. Ja. Toch veel licht. Ja. Sta je aan het keuken, dan heb je het raam voor je. Ja.
Zoals in een normaal huis. Ja, eigenlijk wel. Of mag ik het niet meer zeggen, normaal huis? Ja, voor mij mag het. Ja. Ja. Het is wel een tiny house, maar ja, hoeveel ruimte je hier ook in de keuken hebt. Ja. Die kun je gewoon met z'n tweeën nog dansen. Zeg maar, ja, sommige afmetingen die zijn wel bepalend. Hè? Je kunt niet een hele smalle koelkast. Ik bedoel, dit heeft een afmeting, een fornuis heeft een bepaalde afmeting. Een spoelbak heeft een afmeting. Ja. Dat moet er wel in, hè? Ja, Dus die maten heb je al, daar moet je het mee doen. Ja, je hebt inderdaad wel kleinere koelkasten, kleinere wasbakken en zo. Maar wij hebben gewoon voor de standaard gekozen. Omdat, ja, je hebt hier nog best wel veel ruimte, gewoon, zoals je best wel merkt. Ja. En wij komen dus ook alle twee van thuis af. Dus je hebt wel spullen, maar je hebt niet zoveel spullen als je bijvoorbeeld gewoon echt een huis, van een groot huis naar een eengezinswoning naar een kleiner huisje moet. Ja. Dus dan vinden we het ook niet zo erg om die ruimte een beetje op te offeren. Blijkt hieruit ook dat je niet zoveel spullen nodig hebt? Nee, ik vind dat we niet zoveel spullen nodig hebben. Ik denk dat in dit huis zelfs nog spullen liggen waarvan je denkt, het is eigenlijk helemaal niet nodig, maar het is wel leuk om te hebben. Ja. Ja. En hoe kijk je dan aan tegen de mensen die dan een notariswoning bouwen, symmetrisch links en rechts en een hele grote hal, een trappenhuis, et cetera? Dat is natuurlijk een heel groot verschil. Hoe kijk je daar dan tegenaan? Ja, ik vind gewoon dat mensen gewoon moeten wonen hoe hun gelukkig wonen. Als hun gelukkig zijn in een hele grote woning, dat mag van mij. Het is wel jammer natuurlijk van de ruimte. Ja. Dat wel. Maar als ze daar gelukkig van worden, wie ben ik om dan te zeggen, nee, het mag niet. Je weet ook niet wat daar achter ligt. Misschien is het dan wel een heel groot gezin die daar woont. En dan hebben ze ook die ruimte nodig. Ja, precies. Ja, ja, oké. Dus het maakt dan niet zoveel uit. Nee. Goed, ik ga naar de zitkamer. Ja. Kijk, daar hebben we het. Een bank, een tapijt, een tafeltje, een tv. Ja, eigenlijk alles. En daar komt nog een houtkachel. Een houtkachel? Ja, want wij hebben hier alleen stroom van de zonnepanelen. Dus in de winter hebben we een uitdaging om ons huis te verwarmen. We hebben ook geen verwarming in ons huisje. Hoe krijg je het warm? Ja, in principe zijn onze muren allemaal supergoed geïsoleerd. Ja. Ik weet even niet de waardes precies ervan, maar kijk uit voor de glasplaat op. Ja. Maar we hebben dan een houtkachel en dan met een klein blokje kan je al heel je huis verwarmen. We moeten zelfs oppassen met de isolatiewaardes dat het geen sauna wordt hier. Dus ja, het is heel anders even denken. Ik zit nog steeds in de 36 vierkante meter te denken. Maar als ik dit dan zie, denk ik van... Ja, voor hetzelfde geld was dit optisch 4x4 of 5x5. Die zitkamer. Zo, het lijkt helemaal niet klein. Nee. Maar het komt ook, denk ik... Er zijn geen deuren. Het is een open gevoel. Ja. Ja, heel erg. Ja, Ja. ja. We gaan verder. De nieuwsgierigheid blijft. Snap ik. Oh, kijk. Dit is leuk. Dit is cozy, toch? Ja. Ja, hier zie je ook elke centimeter, elke 10 centimeter is gewoon benut. Ja. Hier is over nagedacht. Ja, wij hebben ook ons eigen bed inderdaad gebouwd al van IKEA-kasten. Ja. Waardoor je, als je deze eruit haalt, kan je nog onder het bed. Dus heb je nog opslagplek. Dus, Dat zijn ook een aantal vierkante meters die je dan heel goed kunt gebruiken. Ja. Kwestie van nadenken. Ja, eigenlijk heel je bed is dan nog een keer benut voor je opslagruimte. Want je hebt inderdaad altijd van die spullen. We zijn bijvoorbeeld kampeerders. En dan hebben we onze kampeerspullen nog daaronder liggen. Met knutselspulletjes. Ja, precies. Gereedschap, van alles kan daaronder. Sportspullen. Heel bijzonder, heel boetegewoon zou ik bijna willen zeggen. Mooi. Ja. We gaan naar het volgende vertrek, durf ik bijna te zeggen. Ja, dat is de badkamer. Hier heb je wel een deur. Nu wordt hier hebben we wel een deur. helemaal spannend. Nou, dat is niet heel spannend, maar dat is de badkamer. Gerard, lukt dat met jouw camera? Ja. Ach, kijk. Nou, dit is echt centimeterwerk, hè? Ja. Ja. Zowel in de hoogte als in de breedte, hè? En in de lengte. Ja. Ach, kijk jongens. Ja, kijk, ook zo'n stortbak, ja, dat heeft gewoon een bepaalde afmeting. Ja, het wasrek, de spiegel, de wasbak, badmeubel. Ja. Ja, er is niet heel veel te vertellen hierover. Het emmertje is niet voor lekkage, hè? Het emmertje. Nee, die moet nog zeg, en nog het betegeld, zie ik. Ja. Ja, dat ook al. Ja, het is eigenlijk super mooi en super mooi.
je mag zo'n huis zelf uitkiezen, hè? Oh, ja. Wij mogen wel inderdaad onze eigen ontwerp. Ja. Dus wat je ook hier ziet is dat eigenlijk alle huisjes dus ook verschillend zijn. Mhm. En we hebben wel bepaalde regels hoe die eruit moet komen te zien. Dus bijvoorbeeld geen pimpelpaars huis hier of zo. Nou ja, Ja, het moet in het landschap passen. Ja, tussen Panningen en Echel, hè? Ja, klopt. Hier achter die moskee, hè? De Kapechel noemen ze toch, hè? Ja, ze noemen het hier ook Tiny Kapechel inderdaad. Tiny Kapechel. Ja. Hoe zijn de reacties? Je ziet hier mensen voorbij fietsen en bijna iedereen kijkt niet meer naar het voetbalveld, maar kijkt allemaal naar rechts. Ja, klopt. Ja, je hoort soms wel eens reactie vanuit de weg. Sommige mensen stoppen ook, komen een praatje maken. Net als wij. Ja, we hebben ook open dagen, wat ook wel heel erg leuk is. En dan komen ook wel mensen hier naartoe. Ja. En dan zijn er vanuit wat ik heb gehoord alleen nog maar positieve reacties. Ja. Negatieve weet ik niet. Ik denk dat die mensen ook altijd wel een beetje het voor zich houden. Negatieve reacties, maar tot nu toe alleen positief. Ja. En hoe zijn de medebewoners, de anderen, de buren? Ja, heel In die zin van, zijn het oude mensen? Wat woont hier? alles door elkaar. Ja? Ja, stelletjes, alleenstaande mensen, jong, oud, beroepen, alles door elkaar. Ja, maar het klikt wel allemaal. En dat vinden we wel heel erg belangrijk. Ja. En de integratie van een stad, Helmond, naar Kapechel, naar Echel. Ja. Hè? Heel erg leuk. Ja, ik hou heel erg van het dorpsleven. Ja, ik kan er wel van genieten. Ja? Ja. Ik heb nooit meer echt zo... Ik heb eerst ook in een dorp gewoond. Aha. En daarna pas naar een stad. En ik verlangde wel heel erg terug weer naar een dorpje. Ik zie zelfs hier een robot. Een robot die normaal gesproken iemand gebruikt in een grote tuin. Ja, Die doet hier het maaiwerk. Ja. Ja, in een gemeenschappelijke tuin. Ja. Ja, Dat is onze Max. onze Max, ja. Leuk, dankjewel. Denk nou. Ik vond het nogmaals boetegewoon, hè, op zijn dialect, hè, Ja. Pannings. Ja, moet je mij horen. Dankjewel voor de gastvrijheid. Denk nou. En ik weet niet waar je mee bezig was, maar ga verder met je koptelefoon en muziekje. En ga dankjewel. genieten van de blik op het zuiden. Ja, Dat was hij weer. Boetegewoon vanuit Kapechel. Tot een volgende keer.